Nuruddin krijgt dus weer zijn kans in de basiself bij Eupen. Dat is al besproken geweest. En zo zien de basiself van de thuisploeg eruit. En ook goed over zijn tegenstander heen. Kops. Kijkt even. Gaat voorzetten. Brivljak met het hoofd. Het is een schuchtere doelpoging, maar... Amat. Die controle, maas goed van Oe, een gooi. Het was niet gecadreerd, die poging. We proberen het snel in één tijd met links ook. Want Vossen zocht daar de ruimte. Sissako. Kano gaat even neer. Een soort van dubbele dekking. En dan geeft hij een penalty voor Kano. Ja, heel opmerkelijk dat had Eupen niet verhaakt. Nuhu en Amat. Nuhu in de rug van Kano ging daar even aan het shirt trekken, dat wel. En misschien heeft de assistent of de vierde ref dat gezien en gesignaleerd. Dat team gaat ook wel die fase herbekijken. En Kano liep achteruit. En werd hij daarbij neergehaald of ging hij daar struikelen? Amat gaat dan toch geel krijgen, omdat hij nadrukkelijk... Dikke 10 minuten voor de rust is het. En Jelle Vossen blijft heel rustig bij het nemen van die penalty. En dan kan hij gaan vieren bij de 141 meegereisde fans. Het is natuurlijk moeilijk om te slikken. Dat kan ik begrijpen van een thuisploeg. Nuruddin was trouwens te snel van de lijn weg. Maar omdat Jelle Vossen heeft gescoord, hoef je daar ook niet op terug te komen. 0-1 de voorsprong voor Zultewaar. Ja, Boya laat zich eens een keertje aftroepen door een gooi. Die na de 0-1 achterstand wel gedreven de kar probeerde te trekken in aanvallend opzicht. Peters. Daar is Prevljak. En daar is ook de gelijkmaker van Nuhu. Wat zal hij blij zijn. Hij was de man die de penaltyfout beging. En daarvoor werd bestraft. Het heeft voor een impuls gezorgd. Peters kiest voor Prevljak. Als een echte spits gaat hij snel zijn kansen aan het kattenpootje van Oe. Goeie ingeving. En vooral doeltreffend. 1-1 staat het. 5 minuten voor de rust. Dompe. Blessuretijd in zicht, gaat hij deze actie nog wel maken. En daar heeft hij Kano gevonden. Een eerste keer dat hij... De hoekschop komt. En daar een hele goede detente was het van Boya. En hier ook nog een deviatie van Sissako. En tussen Sirani, die helemaal rechtspositie gaat kiezen. Je weet maar nooit... Welke keuze maakt Zultewaar? Dompe over de muur heen, ook wel over het doelkader. Hier is Dompe. Dompe is over Akbadou heen. Knap van Dompe en dan is daar Kano. En misschien had hij nog een keertje kunnen laten voor de aanstormende Lesse 4. Of moest hij toch een beetje achteruit met de linker? Ja, nu krijgt nu wel de overtreding mee. Daarnet was er niks aan de hand. Aldus Verbomen. Sissako gaat er nog heel veel krijgen. Dus is er nog een kwartier te gaan. Het was een soort van treintje aan de 16 meter. En dan is het uitkijk. Of Peters, denk ik. Knalt daar met de rechter. Je van Lambij. Het warme moment... Het hoofd van Boya en dan de knie van Peters brengt Nuruddin en zijn team bijna in verlegenheid. Het zou wat zijn. Maar het heeft er veel van weg dat Eupen Zultewaar hem op 1-1 eindigt. Nathan Verbomen maakt er een einde aan. Het is Eupen 1, Zultewaar 1.
en het woord is met veel plezier.